Ja, liedje nummer 6 is ook geschreven door Raymond de Pauw en Noël Fabri. Het is getiteld De Vastelaovendspripperatie en wordt gezongen door de dames van duo X-Elle. Je van mijn neven iets je bekst al gepast. Mia van mijn euvel had de bruggen uit de kast. Het hebben niet gerepeteerd, het vals en valse uil. Het trommel van mijn wiegje krijgt dat door het landsverhaal. De dag die weer nu weer afgeteld. Dan kunt dat iedereen zo gierend. Mijn streef viert vast. Het schoenste wat besteedt voor een echte geng. Het moos wie van de merk, die heette dus belang. Die dag van hand al tegen op haar boom, die nummers spelen Vastelaovensliedjes huurste noemer overal. Netje, nee, dat kletje en geen naar de prinsenbal.